lopen. Shut up, clock in and load up. Gelukkig een boy. Nee, dat mag niet. En nu? Ja. Ja, gaan we door. Nou, oké. Volgens mij. Ja, die voel je wel aankomen als je hier gaat zitten. Ja, dat is fijn. Ik wil ook niet veel bewegen. Wat is je plan eigenlijk? Als je dan af bent, dan moet je dan naartoe. Hier denk ik. Ik heb werkelijk geen idee. Oh, dat is niet gezegd hoor. Nee. Leg het niet aan mij. Ik durf het niet. Sorry, mag ik? Dat is een Jetman, niet schieten hè. Er zit iemand nog meer op dit kanaal. Dit kan niet meer uitlopen, daar zit gewoon niet. Gaat echt pijn. Oh Renner, er zit hier helemaal niemand. Dan kom je lekker op tanken, kut. Waar ben jij? Hij staat hier naast. Wacht, ik heb een kachel. Kachel met mijn ring die is ook geknald met de dik. Nice man. Veel. Ja, veel. Sorry hoor. Gaan we open dan. Ja, allebei dan. Ah, hit! Ik heb tegen mijn vingers. Lekker maat. Oh, dat doet echt kanker veel pijn, moet ik zeggen. Hey, taal. Oké, kom, we gaan weer. Alright. Let's go. Hop. Ik denk dat wij op de komst zitten van de Marshalls. Ik ook. Ja, ik ook. Hoe wil je gaan? Ik niet allemaal. Ja, hey. Geef me koffie, hè? Ja. Kan ik? Voor mij.
Actieve stering. Godverdomme. Ja hoor. Scherm duurt 1,5 uur toch? Ja man. Dat is de strijder. Letterlijk hier. Nee, kut, verkeerde kant. Kijk, wacht even dat hij naar binnen gaat. Au ja! Hit, au! Hoi. Hè? Kijk goed daar. Ga je daar? Ja. Ja. Ik al een paar keer geroepen. Waar zitten die bloedleiers? Zit hier gelijk, echt zo'n stoel. Zo'n stoel, daar zit ze hier. Ja, doe ik hier een granaat. Nee. Waar is die gozer met die granaten? Ja, maar daar kunt ze nog steeds komen, hè? Mitch, kom. Hit. Af een uurtje. Als je kind zit. Jezus! Heb jij koffie? Koffie. Hij zit daar mooi. Oké, dat was mijn kont, godverdomme man! Ja, kom, ik blijf heel even wachten. Kom. Loop maar. Eigenlijk hem daar in de hoek token. Hit! Au! Dan zat hij gewoon goed tegen. Oh, ik ben een spanman. Oh. Maar kennen wij niet daarheen? Ja, daar zitten ze ook. Ja, kom dan. Ze zitten met een joh. Ja, hier ook. Ja, we kunnen wel. Daar was het net. Gewoon hier. Kom dan. Waarom? En dan moet je gewoon met allemaal één grote push maken. Hey, ik ga een railshield aanschaffen, vriend. Dat kan ik je wel vertellen. Ja, dat moet je zeker doen, maar die hebben we nog niet. Kanonnen. Hier. Oh, ik ken nou hoeveel pijn het in mijn knie. Ja, sorry. Dan doe je je vest uit en dan hou je je vest zo. Oké, gaan we. Zullen die kamer hier af? Met die muren hier? Ja, ze zitten met z'n drieën daar. Oh, tering, jeetje. Oh, mijn kookbal! Ik ga daar niet. Hè? Nou, dan wachten we even tot ze eruit komen. Godverdomme. Geen granaatjes bij? Ik ga even proeven, dat ik eerlijk. Ja, ik ga het ook even halen. Was dat ook? Als spoor je zonder laten, misschien nog steeds. Als jij ook niet schiet. Ik ga je schieten. What's up, bastards? You want some popsicles? Sorry, maar alles hier, ik kan wel doorlopen. Yes. Nee, er staat er eentje rechts. Ja. Ik kan het ook aangelopen en zo, en die ziet me zo zeggen, ik ben al dood. Wat bedoel je? Ja, volgens mij, ja, hij staat daar nog steeds. Dus, hij dacht nog. Hij holt. Ik raak die wapen al volgens mij. De wissel.
bij. Oh, sorry man. Rustig met, rustig. Kom. Staat hier in een hoekje gelijk man. Got your son, babe. Oh, wait, joh. Nou, ik kan weer laden en dan ga ik verder spelen. Kanonne. Die ene die jij, die jou afgeknald had gepakt. Hè? Ja? Ja. Leg maar uit. Zo, iemand stond voor mij, die condenseert niet. Hele discussie met iemand had hij, dus ik schiet de vol op zijn pens, jongen. Hij zegt, dit was ook al... Ja, jij had Zijn net ook... wij een teken aan het sjouwen of gaan we nog een rondje? Ja, we gaan nog gewoon. Let's go! I will blind you, motherfucker! You want some popsicles? Lopen. No, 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 no. Ga maar. Kom je achterna? Staat er niemand? Ik zit in een teringhoekje, jongen. Rechtdoor waar de staan. Rechts. En dan moet ik door. We zitten nog steeds te wachten. Zeker? Oh, hit! En mijn nooit, godverdomme. Hit. En maar? Schil op de stuur, dan moet je het weer afschieten. Dat is echt typisch. Luister dan, ik schiet op hem. Hij schiet op mij, ik kan me hit. Ik was eerder, ja. Dan hit ik een straight kill dan. Ja. Ja, Ja, sorry hoor. Jammer dan. Eigenlijk hem daar in de hoek token. Hit! Auw! Dan zat hij gewoon bloedvreten. Shut up, clock in and load up. Het is alleen hit, hè, geen ouw hit. Neem je telefoon eens op, hallo.
Mitch, waar ben jij? Oké. Niet doen, niet doen, niet zo doen. Kom. Moet even een flesje fixen. Push naar voren. Waar is die trap? Ja, hij en Renzo, die komt die kamer in en hij schiet meteen naar de positie waar ik zat. Hij wist gewoon dat ik dat was. Wel rechts, moet je niet voor. Heb jij nog een raadje of niet? Nee. Dan wil je met koudjes zitten, die komt er niet uit. Hij was niet daar. Heel. Ik neem hem wel aan. Ho, rustig. Ik sta bij die trap, ik heb backup nodig.
Oh. Geel. Hè? Bij de trap zijn ze clear. Ik ben via de trap naar boven gekomen. Maar dat was echt 2 minuten geleden. Voor ze hier zo. Kom. Geel? Wit? Wit? Geel is een nachtdier. Got a hopper jam, sorry. Ja, mijn water geraakt heeft, man. Oh, serieus? Ja, man. Dus die mag ik nu niet gebruiken omdat ik aan het bed ben. Nee, precies. Of leeg. Oh, ik had hem vinger geraakt. Mission accomplished.